Okay. How many of you have been told that we're not under the law? Aan wie van jullie is verteld dat je niet onder de wet bent? How many of you have been told that we're free from the law? Aan wie van u is verteld dat u vrij bent van de wet? How many of you have been told that we're dead to the law? Aan wie van jullie is verteld dat je dood bent voor de wet? Well, I'm here to tell you that all three of those are true. Ik ben hier gekomen om jullie te vertellen dat al die dingen waar zijn. But we want to understand in what way. Maar we gaan proberen te begrijpen hoe dat precies wordt bedoeld. Because all of those are true, but in a certain way. Want ze zijn allemaal waar, maar dan wel op een bepaalde manier. I'm going to skip. All right, so when I first came into the Messianic movement, I had to wrestle with this. Toen ik net nieuw was in de Messiaanse beweging, heb ik daar heel erg mee geworsteld. Because after all, Paul said that we are not under the law. Want Paulus zegt toch echt dat we niet onder de wet zijn. And I had many of my Christian friends tell me, hey, you're not under the law. En veel christelijke vrienden zeiden ook tegen mij, je bent niet onder de wet. And that means you don't need to keep the Torah. En daarmee bedoelden ze, je hoeft de Torah niet te houden. I continued to study Ik ben blijven studeren daarop. And I continued to pray and ask Adonai what that meant. En ik ben erover blijven bidden en ik heb Adonai gevraagd, wat bedoelt Paulus daarmee? For many other reasons, I knew the Torah had not been done away with. Want er waren echt heel veel redenen waarom ik zelf al wist dat de Torah inderdaad nog steeds geldig was. But I didn't know how to explain that verse. Maar ik wist niet hoe ik dat vers moest uitleggen. I read many commentaries from Messianic teachers. Ik heb daarover heel veel commentaren gelezen van Messiaanse onderwijzers. But I was not satisfied. Maar ik had daar niet genoeg aan. Ik was niet tevreden. So I continued to pray. Dus ik bad er weer voor. And then I decided to do an in-depth study. En ik besloot toen om een hele diepgaande studie erover te doen. So I began reading Romans chapter 5 through 8. Dus ik ging Romeinen 5 tot 8 lezen. And I took notes. En ik heb aantekeningen gemaakt. And I prayed. En heel veel gebeden. And I took notes. En heel veel aantekeningen gemaakt. And I prayed. En gebeden. And I was more confused. En ik was nog veel meer in de war. This went on for a few months. En dat heeft een aantal maanden geduurd. And then I was totally frustrated. En toen was ik echt heel erg gefrustreerd. So I put it on the shelf. Dus ik heb het op de boekenplank gelegd. And just said, we'll come back to this later. En ik heb gezegd, daar kom ik later op terug. And after a few months, I decided to start again. En een paar maanden later toen besloot ik om het weer erbij te pakken. And I began reading. En ik ging het weer lezen. And I began taking notes. En ik maakte weer And aantekeningen. I began praying. En ik bad er weer over. And then it was one Shabbat morning. En het was op één Sabbatmorgen. Oh, and by the way, I was still confused. En ik was toen trouwens nog steeds heel erg in de war. And then it was one Shabbat morning when I hovered between being awake and being asleep. En het was op een Sabbatochtend en ik was een beetje aan het sluimeren tussen slapen en wakker zijn. Not awake. Ik was niet helemaal wakker. But not asleep. Maar ik sliep ook niet helemaal. And my mind was thinking. En mijn gedachten die gingen rond in mijn hoofd. And all of a sudden, in 1 second. En opeens in 1 seconde. Adonai showed me how to interpret that verse. Toen liet Adonai aan me zien hoe ik dat vers moet begrijpen. Literally in 1 second. Echt in 1 ogenblik. He downloaded information into me. Het was alsof er informatie in mij werd gedownload. That's the best way I can explain it. Zo kan ik het best uitleggen. And I woke up. En ik werd wakker. And I was very excited. En ik was heel enthousiast. But Tina had not awakened yet. Maar Tina sliep nog. So I was waiting for her to awake. Dus ik wachtte erop tot zij ook wakker zou worden. And as soon as she woke up, I told her. En zodra zij wakker werd, zei ik tegen haar. Tina, the Lord has shown me something about Romans 6 through 8. Zei ik tegen haar, Tina, de Heer heeft mij iets laten zien over Romeinen 6 tot 8. And I said, I guarantee that you will understand this. En ik zei tegen haar, ik garandeer je dat je het zult begrijpen. Because we were both trying to answer this. Want we waren allebei op zoek naar antwoorden. And so what I want to share with you in the next 2 teachings is what the Lord showed me. En in de volgende 2 studies wil ik jullie laten zien wat de Heer mij heeft laten zien. So let's look at the big 3. We gaan kijken naar de grote 3. Romans 6:14, Romans 7:4 en Romans 7:6. Romeinen 6:14, 7:4 en nog één.
Die komt straks langs. 7:6, dank je. What is that? Okay, Romans 6:14. You are not under the law, but under grace. Romeinen 6 vers 14. U bent niet onder de wet, maar onder de genade. Romans 7:4. You have become dead to the law. En Romeinen 7 vers 4. U bent gedood met betrekking tot de wet. And Romans 7:6. You have been delivered from the law. En Romeinen 7 vers 6. U bent vrij van de wet. So let's see how these have been interpreted by most people. We gaan kijken hoe het door de meeste mensen wordt uitgelegd. One of the profound emphases of the New Testament. Okay, no, let me stop. Here is. So here is a statement from a Christian. Ik ga jullie een stelling voorlezen van een christen. The Christian is not under the law as a rule of life, Een christen is niet onder de wet als een regel voor zijn leven. which is sacrifice, Sabbath keeping, tithing, Offers brengen, sabbat houden, tiende brengen, eating kosher. kosher eten. He is dead to the law. Hij is dood voor de wet. Furthermore, it's been said by various Christian ministries En door heel veel christelijke bedieningen wordt ook gezegd that the Torah is all of these things. dat de Torah die dingen is. I've literally read these things from different ministers. Ik heb dat letterlijk zo gelezen van verschillende christelijke bedieningen. Some have said that the Torah is evil or sinful, Er zijn mensen die zeggen dat de Torah slecht is of zondig. that it's old and outdated, Dat het oud is en afgeschaft. that it needed to be replaced because it was temporary. Dat hij moest worden vervangen omdat hij tijdelijk was. They've used different verses to say it needed to be broken down, En ze gebruiken verschillende versen om aan te geven dat hij moest worden weggedaan. that it needed to be abolished or blotted out. Dat hij moest worden afgeschaft of uitgewist. Ephesians 2. Efeze 2. It was something that was nailed to Yeshua's cross, Colossians 2. Hij werd aan het kruis van Yeshua genageld, Kolosse 2. It was taken away or only a shadow. Het was weggenomen of het is slechts een schaduw. It was a rudiment of the world and something that's going to perish with the using. Het was iets van de wereld en iets dat door het gebruik verloren zou gaan. So before we try to answer this question of whether or not the Torah is still valid, Dus voordat we die vraag konden beantwoorden of de Torah al dan niet geldig was, the first thing we need to do is get a biblical view of the Torah. moeten we eerst een Bijbels beeld krijgen op de Torah. One of the reasons why there's so much confusion about the Torah is because people did not start with a biblical view of the Torah. Er is zoveel verwarring over de Torah, omdat heel veel mensen niet eerst gaan kijken wat de Bijbel nu eigenlijk zegt over de Torah. In Christianity, we start off with what man has said the Torah is. In het christendom gaan we er vaak van uit, wat zeggen de mensen? Hoe leggen mensen uit wat Torah is? And this is very important. Dat is heel belangrijk. Are we going to take what man says about the Torah and believe it? Dan gaan we kijken naar wat mensen zeggen over de Torah en geloven we dat? Or are we going to go to the Torah and believe what it says about it? Of kijken we naar de Torah en gaan we geloven wat daar staat? So let's start with Psalm 119. We gaan beginnen met Psalm 119. In Psalm 119 it says that his Torah is faithful. In 119 lezen we dat de Torah betrouwbaar is. That it's settled in heaven. Dat het in de hemel vaststaat. That it's eternal. Dat hij eeuwig is. And that it endures forever. En dat hij voor eeuwig duurt. In Deuteronomy chapter 32 verse 4, Moses said that Adonai gave a law for us, a heritage of the congregation of Jacob. In Deuteronomium 33 vers 4 staat dat Mozes gebood dat de wet het erfelijk bezit zou zijn van de gemeente van Jacob. The Torah is a heritage. De Torah is een erfelijk bezit. It's like an inheritance. Het is een erfenis. It's a gift. Het is een geschenk. It's not a burden. Het is geen last. It's not something to be avoided. Het is niet iets wat je uit de weg moet gaan. What about Psalm 1? Maar hoe zit het met, en wat vinden jullie van Psalm 1? In Psalm 1 there are all sorts of blessings from keeping the Torah. In Psalm 1 worden allerlei zegeningen genoemd voor het houden van Torah. In Psalm 19:7 it says that the law of the Lord is perfect. In Psalm 19 vers 7 staat dat de wet van de Heer volmaakt is. In Jeremiah chapter 31, Jeremia 31. let's read this. Behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. I will put my law my Torah in their minds and write it on their hearts.
Daar staat in Jeremia 31, zie, er komen dagen, spreekt de eeuwige, dat ik met het huis van Israël en met het huis van Juda een nieuw verbond zal sluiten. Ik zal mijn Torah in hun binnenste geven en ik zal die in hun hart schrijven. So let's review what is the new covenant. Dus wat is nou eigenlijk het nieuwe verbond? Jeremiah says that the new covenant is that Adonai will place his Torah in our hearts. Volgens Jeremia is het nieuwe verbond dat Adonai de Torah in ons hart gaat leggen. Remember, the Torah that Moses gave was written on tablets of stone. De Torah die Mozes heeft geschreven, die was op tafelen van stenen geschreven. But Adonai says that the new covenant is Torah written within our minds and within our hearts. Maar Adonai zegt dat het nieuwe verbond is dat de Torah wordt geschreven in ons hoofd en in ons hart. That's what the new covenant is. Dat is het nieuwe verbond. It's Torah written within our minds and in our hearts. De Torah geschreven in ons verstand en in ons hart. Is that not what Jeremiah has said? En dat zegt Jeremia ook. Can anyone argue with that? Kan iemand daar iets tegen inbrengen? The new covenant is I will write Torah Het nieuwe verbond is dat ik Torah zal schrijven in their minds and in their hearts. in hun verstand en in hun hart. So let's remember that. Laten we dat niet vergeten. From Romans chapter 13, En Romeinen 13. we see and whatever other commandment there may be are summed up in this one rule. Love your neighbor as yourself. Daar staat, welk ander gebod er ook is, wordt in dit woord samengevat, namelijk hierin. U zult uw naaste liefhebben als uzelf. And so often we are given this verse. Dus vaak krijgen we dit vers voor ons neergelegd. And they say, you don't need to keep the Torah, you just need to love your neighbor as yourself. En dan zeggen de mensen, kijk, je hoeft de Torah niet te houden, je moet je naaste gewoon liefhebben als jezelf. Well, how do you love your neighbor as yourself? Maar hoe doe je dat, je naaste liefhebben als jezelf? It's the Torah that tells you to do that. In de Torah staat omschreven hoe je dat moet doen. Yeshua said, in this way pray. En Yeshua zei, bid op deze manier. Using the same logic, I can say, I don't need to pray the Our Father. Dus dat is een beetje dezelfde logica als dat ik zeg, ik hoef het onze Vader niet te bidden. I just need to love my neighbor as myself. Ik hoef alleen maar mijn naaste lief te hebben als mezelf. If we take the same logic that is given to us, Als we diezelfde logica die wij voorgeschoteld krijgen daarop toepassen, we can apply that to the New Testament. dan kunnen we ook zo omgaan met het Nieuwe Testament. With any New Testament command. Met elk gebod uit het Nieuwe Testament. We can say we don't need to keep the New Testament commands. En dan kunnen we zeggen, de geboden uit het Nieuwe Testament, die hoeven wij niet te houden. Because it's all summed up in love your neighbor as yourself. Want je hoeft alleen maar je naaste lief te hebben als jezelf. Dat is de samenvatting. Galatians 5:14 says the same thing. Het staat ook in Galaten 5 vers 14. But the idea is not that we don't keep the commands. Maar het gaat er niet om dat we de geboden niet houden. The idea is that all of those commands lead us to love Adonai and our neighbor as ourselves. Maar al die geboden die helpen ons om Adonai lief te hebben boven alles en onze naaste als onszelf. In Romans chapter 7 verse 7 it says, "For I would not have known consciousness unless the law had said, you shall not covet." In Romeinen 7 vers 7 staat, ik zou immers ook niet geweten hebben dat begeerte zonde was, als de wet niet zei, u zult niet begeren. So in other words, one of the reasons for the law is so that we would know what sin is. Dus een van de redenen waarom de wet er is dat we zullen weten wat zonde is. All right, Romans chapter 7 verse 10. Romeinen 7 vers 10. Notice what it says here. It says, "And the commandment which was to bring life." Daar staat het gebod dat leven had moeten leiden. In other words, it's telling us why the commandment was given. Dus daarin wordt verteld waarom het gebod eigenlijk is gegeven. Adonai gave us his commandments so that we would have life and life more abundantly. Adonai heeft ons zijn wet gegeven zodat we leven zouden hebben en een leven zelfs in overvloed. Adonai knows how the world works. Want Adonai weet hoe de wereld in elkaar zit. He's the one who created the heavens and the earth. Want hij heeft de hemelen en de aarde gemaakt.
He's the one who created our bodies. Hij heeft onze lichamen gemaakt. He knows what things are good for us to eat. Hij weet welke dingen goed voor ons zijn om te eten. He knows what types of things we must do in order to live a blessed life on this earth. Hij weet welke dingen wij moeten doen om een gezegend leven te kunnen leiden op deze aarde. As a matter of fact, Adonai has always been interested in what we eat. Want Adonai is eigenlijk altijd bezig geweest met wat wij eten. The very first commandment given to mankind was a kosher requirement. De eerste wet, het eerste gebod wat aan mensen werd gegeven, dat had te maken met kosher eten. Think about it. Denk er even over door. You can eat this, but you cannot eat from this. Hij zei als gebod, je kunt dit eten, maar dit kun je niet eten. When he recreated the world with Noah, Toen hij na Noach de wereld weer een nieuw begin maakte, one of the first commandments was what he could eat and what he could not eat. was een van de eerste dingen die hij tegen Noach zei, is wat hij wel en niet kon eten. When he started with the children of Israel, En toen hij begon met de kinderen van Israël, he gave them commandments on what they could eat and what they could not eat. gaf hij ook hen geboden wat ze wel en niet moesten eten. So Adonai knows how the world works and he knows what's good for us and what's bad for us. Dus Adonai weet hoe de wereld in elkaar zit en hij weet wat goed is voor ons en wat slecht voor ons is. Another part of our biblical view of the Torah is that the Torah is holy, just and good. Een ander deel van de Bijbelse visie op de Torah is dat de wet heilig, rechtvaardig en goed is. Romans chapter 7 verse 14 says that the law is spiritual. In Romeinen 7 vers 14 staat dat de wet geestelijk is. And that it's good. En dat het goed is. So all of these need to be part of our worldview of the Torah. Dus al die dingen moeten we goed beseffen voor onze beeld op de Torah. And it's very positive. En dat is heel positief. So let's look at the apostles and see if the apostles taught against the Torah. We gaan eens kijken naar wat de apostelen zeggen en of zij ook tegen de Torah onderwezen. In Acts chapter 6 verse 13 it says, they produced false witnesses who testified, this fellow never stopped speaking against this holy place and against the Torah. In Handelingen 6 vers 13 lezen we, ze lieten valse getuigen optreden die zeiden, deze man houdt niet op lastelijke woorden te spreken tegen deze heilige plaats en tegen de Torah. Notice it says that they were false witnesses. Er staat dus duidelijk bij dat het valse getuigen waren. Therefore, if they were false witnesses, then they were speaking lies about Paul. Dus als ze dus valse getuigen waren, dan was wat ze zeiden was een And leugen. Yeshua, yes. So what was the false lie? What was the lie they told? Dus welke leugen vertelden ze precies? They said that this fellow they said this fellow never stops speaking against the Torah. Ze zeggen dat deze man houdt niet op lastelijke woorden te spreken tegen de Torah. But that's a false witness. Maar het was een valse getuige. So we know that he spoke good of the Torah. Dus wij weten dat hij goed over de Torah sprak. How about Acts chapter 10 verse 14? Denken jullie van Handelingen 10 vers 14? You remember when Adonai gave Peter the vision of the sheet with the animals on it. Ja, jullie kennen vast het verhaal waarin Adonai aan Petrus het laken met de dieren geeft. And there were all sorts of animals, unclean and common. En daarin waren allerlei soorten dieren, reine en onreine dieren. And Adonai said to Peter, arise and to eat. En Adonai sprak tegen Petrus, hij sta op en eet. But Peter said, not so, Lord, for I have never eaten anything common or unclean. Maar Petrus zei, beslist niet, heren, want ik heb nog nooit iets gegeten wat onheilig of onrein is. If you have a chronological Bible, you will see that Acts chapter 10 is about 10 years after Pentecost. Als je een chronologische Bijbel hebt, dan zul je zien dat dit visioen, dat het ongeveer 10 jaar na Pinksteren heeft plaatsgevonden. So then we can clearly see that for the past 10 years, Peter is still eating clean foods. Dus daaruit weten we dat Petrus in die tussenliggende 10 jaren altijd rein voedsel heeft gegeten. Because he still has not eaten unclean things. Hij zegt immers dat hij nog nooit iets heeft gegeten wat onrein is. Once Yeshua resurrected, the apostles didn't say, hallelujah, let's eat some bacon. Toen Yeshua werd opgewekt, toen zeiden de apostelen niet, halleluja, laten we lekker ham gaan eten. They continued to keep the Torah. Ze hielden zich nog steeds aan de Torah. And this is taught all through the book of Acts. En in het hele boek Handelingen wordt dat onderwezen.
How about in Acts chapter 21? Bijvoorbeeld Handelingen 21. And when they heard it, they glorified the Lord, and they said to him, "You see, brother, how many myriads, that means thousands of Jews, there are who have believed, and they are all zealous for the Torah." Er staat, en toen zij dat gehoord hadden, prezen zij de Heer en zeiden tegen hem, u ziet, broeder, hoeveel duizenden Joden er zijn die geloven. En ze zijn allemaal ijveraars voor de Torah. In Acts chapter 22, verse 12. In Handelingen 22, vers 12. A man named Ananias came to see me. He was a devout observer of the Torah and highly respected by all the Jews living there. Er staat een zekere Ananias, een godvrezend man, die leefde volgens de wet en met een goed getuigenis van alle Joden die daar woonden, kwam naar mij toe. Okay. So what we see is that throughout the book of Acts, the Jewish believers continued to keep the Torah. We zien dus dat door het hele boek Handelingen heen de Joodse gelovigen zich aan de Torah bleven houden. Not only did they keep it, but they were zealous for keeping the Torah. Ze hielden zich niet alleen aan de Torah, maar ze waren ijveraars voor de Torah. Okay, so let's look at what the apostles taught. We gaan kijken wat de apostelen onderwezen. And again, this is just part of getting a proper worldview of the Torah. En nogmaals, hiermee wil ik proberen dat we met elkaar een goed beeld krijgen op de Torah. From the Bible itself, whether the Old Testament or the New Testament. En vanuit de Bijbel zelf, zowel uit het Oude als uit het Nieuwe Testament. We need to understand what the entire Bible says about the law. We moeten begrijpen wat er in de hele Bijbel staat over de wet. Not just what men tell us. Niet alleen wat mensen tegen ons zeggen. In 2 Timothy chapter 3 verses 16 through 17 it states this. In 2 Timotheüs 3 vers 16 tot 17 staat dit. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be complete, thoroughly equipped for every good work. Heel de schrift is door God ingegeven en nuttig om daarmee te onderwijzen, te weerleggen, te verbeteren en op te voeden in rechtvaardigheid, opdat de mens die God toebehoort volmaakt zou zijn, tot elk goed werk volkomen toegerust. Is there anyone here who knows approximately when the first gospel was written? Wie van jullie weet wanneer het eerste evangelie ongeveer werd geschreven? Anyone? Okay, about 60 AD? Ongeveer 60 na Christus. 40, okay. 40 na Christus. I'm not exactly sure, but it was some time. And what about Paul's epistles? It took a while before he had written those. Tony weet het niet precies wanneer ze geschreven werden, maar het duurde een tijdje tussen de opstanding en het schrijven van die geschriften. Maar weten jullie ook wanneer de brieven van de apostelen werden geschreven? Not sure, but it was earlier than that. Somewhere early. I think maybe 80, 90, somewhere around Ongeveer there. 80, 90 jaar na Christus. Either way, here's the point. Maar wat ik daarmee wil zeggen, For the first decade or 2 or 3 decades, de eerste 10, 20, 30 jaar, what did the church use in order to teach the disciples? wat gebruikte de kerk toen om de discipelen te leren? They didn't have a New Testament. Ze hadden geen Nieuw Testament. Within the first 10 or 20 years, there was no New Testament. There was no epistles of Paul. De eerste 10, 20 jaar was er geen Nieuw Testament. Er waren geen brieven van Paulus. What did they use? Wat gebruikten ze toen? They used the Tanakh. Ze gebruikten de Tanach. And if you notice throughout the New Testament, En door heel het Nieuwe Testament heen, for every doctrine that is taught in the New Testament, elke doctrine die in het Nieuwe Testament wordt onderwezen, they are pointing to the Tanakh as the proof text. daarin wordt verwezen naar de Tanach als ondersteuning van hun tekst. There's not one doctrine that's taught in the New Testament that did not have its root in the Old Testament. In het Nieuwe Testament wordt geen enkele doctrine beschreven die niet zijn herkomst vindt in het Oude Testament. So the apostles and the teachers, they continually quoted Old Testament verses as the proof text for what they were teaching. Dus de apostelen die citeerden heel vaak bewijsteksten uit het Oude Testament om te ondersteunen wat zij onderwezen.
In James 1:25 it says, "But he who looks into the perfect law of liberty." In Jacobus 1 vers 25 staat, hij echter die zich in de volmaakte wet verdiept, die van de vrijheid. And again, it's called the perfect law of liberty. En hier staat dus de volmaakte wet van vrijheid. Not something that was evil, Niet iets dat slecht was. not something that was outdated and needed to go away, Niet iets wat verjaard was en afgeschaft moest worden. not something that was nailed to the cross. Niet iets wat aan het kruis was genageld. So this is part of our biblical worldview about the Torah, Dus dit helpt ons om een Bijbels zicht te krijgen op Torah. as opposed to what man says. In tegenstelling tot wat mensen onderwijzen over Torah. How about Matthew 28? Matthäus 28. It says that we are to teach people to observe all things that Yeshua has commanded. Daar staat dat we de mensen moeten leren alles wat Yeshua geboden heeft. And so Yeshua did not teach against the Torah. En Yeshua heeft niet onderwezen in strijd met Torah. He didn't cast the Torah aside. Hij heeft de Torah niet aan de kant geschoven. Yeshua never said that the Torah commandments were done away with. Yeshua heeft nooit gezegd dat de Torah-geboden niet meer geldig waren. And so we need to teach what he taught. En wij moeten onderwijzen wat hij heeft onderwezen. Let's look at Matthew chapter 5. We kijken naar Matthäus 5. Because what I want to do now is I want you to look at the different functions or purposes of the Torah. Wat we nu gaan doen is we gaan kijken naar de verschillende doelen en functies van de Torah. The Torah has multiple functions or purposes. De Torah heeft meerdere functies en doelen. Yeshua states in Matthew 5:17, well, let's read it. We need to read that. We gaan Matthäus 5 vers 17 lezen en verder. Do not think that I came to destroy the law or the prophets. I did not come to destroy, but to fulfill. This is Matthew 5:17. And then 18. For surely I say to you, till heaven and earth pass away, one jot or one tittle will by no means pass from the law until all is fulfilled. Whoever therefore breaks one of the least of these commandments and teaches men so shall be called least in the kingdom of heaven. But whoever does and teaches them, he shall be called great in the kingdom of heaven. We lezen 5 vers 17 tot 19. Denk niet dat ik gekomen ben om de wet of de profeten af te schaffen. Ik ben niet gekomen om die af te schaffen, maar te vervullen. Want voorwaar ik zeg u, totdat de hemel en de aarde voorbij gaan, zal er niet één jota of één titel van de wet voorbij gaan, totdat het alles geschied is. Wie dan één van deze geringste geboden afschaft en de mensen zo onderwijst, zal de geringste genoemd worden in het koninkrijk der hemelen. Maar wie ze doet en onderwijst, die zal groot genoemd worden in het koninkrijk der hemelen. Did Yeshua not say that not one word will pass away? Yeshua zei toch dat er niet één woord zou weggaan. And he said that, okay, no, I'm going to stop there. I'm sorry. All right, let's look at Romans chapter 10, verse 4. We gaan naar Romeinen 10, vers 4. This is a verse that's often used to say that the Torah has been done away with. Dit vers wordt vaak aangehaald als bewijs dat de Torah is afgeschaft. It says, for Messiah is the end of the law for righteousness to everyone who believes. Want er staat, het einddoel van de wet is Christus, tot gerechtigheid voor ieder die gelooft. The end, that word end, where it says the end of the law. Het woord eind, in onze vertaling einddoel, het eind van de wet. Does not mean end as in over and done with. Dat betekent niet eind in de zin van het is over en uit. It comes from the Greek word telos. Het komt van het Griekse woord telos. Which means the goal. En dat betekent het doel. Not the completion. Niet de vervulling, de afronding. Another example of that would be James 5:11. En een ander voorbeeld daarvan is Jacobus 5 vers 11. You have heard of the perseverance of Job and seen his end. U hebt gehoord van de volharding van Job en u hebt in de Engelse vertaling zijn einde gezien. Excuse me, you have seen the end intended by the Lord. Het einde wat de Heer zo heeft bedoeld.
In other words, the goal intended. Oftewel het doel wat bedoeld was. 1 Peter 1 verse 9. 1 Petrus 1 vers 9. Receiving the end of your faith. Verkrijg het einddoel van uw geloof. The salvation of your De souls. zaligheid van uw zielen. Well, he's not talking about the end of your faith in the sense that it's over. Hij heeft het hier niet over het eind van je geloof in de zin van dat het daarna voorbij is. He's talking about the end of your faith in the sense of its goal of completion. Hij heeft het over het eind van het geloof in de zin van waar werk je naartoe? Wat is het doel? In Romans 7:7, Paul teaches us what is, well, let's look at 7:7, excuse me. Let's look at Romans 7:7. Naar Romeinen 7 vers 7. What shall we say then? Is the law sin? Certainly not. On the contrary, I would not have known sin except through the Torah. Wat zullen wij dan zeggen? Is de wet zonde? Volstrekt niet. Ja, ik zou de zonde niet hebben leren kennen dan door de wet. So what we see is that the Torah teaches us what is clean and what is unclean. De Torah geeft dus onderwijs over wat rein en onrein is. In Galatians 3:23, Paul states that the Torah was given to preserve the nation until Messiah came. In Galaten 3 vers 23 staat dat Paulus zegt dat de Torah was gegeven als bescherming voor het volk totdat de Messias kwam. And so the Torah is functioning to preserve people's lives. Dus daar laat zien dat de Torah functioneert om het leven van mensen te beschermen. In Luke chapter 24, Yeshua talked to the disciples on the road to Emmaus. Ja, in Lucas 24 dan praat Yeshua met de discipelen die onderweg zijn naar Emmaus. And he taught them how the Torah, the prophets, and the writings prophesied of his death, burial, and resurrection. En hij vertelde hun dat de Torah en de geschriften en de profeten allemaal spraken over zijn dood en zijn opstanding en zijn begrafenis. So another function of the Torah is to teach us about Messiah. Dus de andere functie van Torah is om ons onderwijs te geven over de Messias. Who will be the Messiah? Wie zal de Messias zijn? What will he do? En wat gaat hij doen? And this is what the Torah helps us to understand. En de Torah die helpt ons om dat te begrijpen. In Romans 7:7 it says, "What shall we say then? Is the law sin? Certainly not. On the contrary, for I would not have known covetousness unless the law had said, you shall not covet." In Romeinen 7 vers 7 staat, wat zullen wij dan zeggen? Is de wet zonde? Volstrekt niet. Ja, ik zou de zonde niet hebben leren kennen dan door de wet. Ik zou immers ook niet geweten hebben dat begeerte zonde was, als de wet niet zei, u zult niet begeren. So what we see is that the Torah defines the moral code of how to live. We zien dus dat de Torah de morele code geeft hoe wij moeten leven. And now we get to Romans chapter 5 verse 20. En nu komen we bij Romeinen 5 vers 20. Which is a key verse in everything that we'll teach from this point on. En dat is een sleutelvers in al het onderwijs wat ik vanaf nu ga geven. So let's read Romans 5:20 through 21. Laten we het opzoeken. Romeinen 5 vers 20 tot 21. Moreover, the law entered that the offense might abound. But where sin abounded, grace abounded much more. So that as sin reigned in death, even so grace might reign through righteousness to eternal life through Yeshua Messiah our Lord. De wet echter kwam er nog bij opdat de overtreding zou toenemen. Maar waar de zonde is toegenomen, daar is de genade meer dan overvloedig geweest. Opdat evenals de zonde geregeerd heeft tot de dood, zo ook de genade zou regeren door gerechtigheid tot het eeuwige leven, door Yeshua de Messias, onze Heer. So we've looked at different functions or purposes of the Torah. En we hebben dus gekeken naar verschillende doelen en functies van de Torah. And this function is the most peculiar one. En deze functie, die is het lastigst. This verse is saying that the Torah has a specific effect on people as a result of sin within them. Hier staat dat de Torah een speciaal effect op mensen heeft door wat er in de Torah staat. It says that the Torah causes sin to increase in some people. En er staat dat de Torah ervoor zorgt dat de zonde juist toeneemt in mensen. So that is another purpose of the Torah. Dus dat is ook een doel van de Torah.
So we've seen different functions or roles of the Torah, but we're going to concentrate on this one in Romans 5:20 through 21. En we hebben dus meerdere functies en doelen van Torah gezien, maar we gaan ons nu concentreren op wat er in Romeinen 5 vers 20 wordt geschreven. When I taught the other day, remember I told you that chapter divisions are not inspired. Ik heb jullie vrijdag verteld dat hoofdstukindelingen dat die niet geïnspireerd zijn. Now, I know that I'm not a Bible scholar. I don't have a degree in biblical theology. Ik ben geen Bijbelse geleerde, ik heb geen graad behaald in theologie. But I ask the Spirit to lead me in my study. Maar ik vraag de Geest om mij te leiden in mijn studie. And it is my opinion, En volgens mij, and you will see why as we continue, en als jullie blijven luisteren, dan zullen jullie ontdekken waarom. that Romans chapter 6, Dat Romeinen 6, let me start over. Romans chapter 6 verse 1 dat Romeinen 6 vers 1 should have started where we see Romans chapter 5 verse 20. dat eigenlijk had moeten beginnen waar Romeinen 5 vers 20 staat. This is a huge problem. Dat is een groot probleem. When people read Romans 6, 7 and 8, Als mensen Romeinen 6, 7 en 8 lezen, if you don't realize that you need to realize that Romans 5:20 through 21 is intimately connected to Romans 6, 7 and 8. dan moet je je beseffen dat Romeinen 6, 7 en 8 dat die een verbinding hebben, heel nauwe verbinding hebben met Romeinen 5 vers 20 en 21. And we're going to see that in a number of different ways. En we gaan het op verschillende manieren zien. So for purposes of this teaching, Dus voor het doel van deze studie, let's play like Romans chapter 6 starts in Romans 5:20. ja, voor het doel van deze studie doen we even alsof Romeinen 6 begint in hoofdstuk 5 vers 20. In other words, Romans 6:1 should say, moreover the law entered that the offense might abound. Dus Romeinen 6 vers 1 zou eigenlijk moeten zijn, de wet kwam erbij, zodat de overtreding zou toenemen. And if we think of it that way, it will help us with the rest of the teaching. En als we het op die manier gaan bekijken, dat helpt ons om de studie beter te begrijpen. Okay. Let's see here. Okay. So Romans 5:20 through 21 says that the Torah causes sin to increase in people. In Romeinen 5 vers 20 en 21, daar staat dat de Torah ervoor zorgt dat de zonde in mensen toeneemt. Now, I don't know about you, but that should make us all stop and scratch our heads. Ik weet niet hoe het met jullie zit, maar dat zou ons eigenlijk eventjes stil moeten zetten en dat we even ons hoofd krabben. Think about that. Denk er even over na. The Torah was given to cause sin to increase. De Torah werd gegeven zodat de zonde zou toenemen. Does that seem to make common sense? Is dat logisch? Didn't Adonai give us his Torah so that we could live righteously? Gaf Adonai ons zijn Torah niet zodat we rechtvaardig zouden leven? So why is one of the functions of the Torah to cause sin to increase in some people? Dus waarom is een van de functies van Torah dat de zonde toeneemt in mensen? That should cause us all to think, what is going on here? We zouden allemaal moeten denken, wat is hier aan de hand? Now what I want to do is I want to show you how, that this idea that Torah causes sin to increase is taught throughout Romans 6 through 8. Ik wil jullie laten zien dat dit idee, dat de Torah de zonde doet toenemen, dat die in heel Romeinen 6 tot 8 eigenlijk wordt onderwezen en uitgelegd. It's just that it uses different words to say this. Ja, er worden verschillende woorden gebruikt om hetzelfde te zeggen. Let me give you an example. Ik geef een voorbeeld. Okay, moreover the law entered that the offense might abound. Bovendien kwam de wet erbij, zodat de overtreding zou toenemen. Let's read Romans 7 verse 5. We lezen Romeinen 7 vers 5. For when we were in the flesh, the sinful passions which were aroused by the law. Want toen we in het vlees waren, waren de hartstochten van de zonden die geprikkeld worden door de wet. What did Romans 5:20 say? Wat staat er in Romeinen 5 vers 20? That the law entered to cause the offense or sin to abound or increase. Dat de wet ervoor zorgt dat de zonde toeneemt.
So Romans 7:5 is saying the same thing. Dus in Romeinen 7 vers 5 staat eigenlijk hetzelfde. The sinful passions were aroused by the law. De hartstochten van de zonde werden geprikkeld door de wet. Do you see the equivalence? Zien jullie de overeenkomst? In other words, Romans 5:20-21 is saying that the law is going to cause sin to increase. Dus er staat in Romeinen 5 vers 20 en 21 dat de wet ervoor zorgt dat de zonde toeneemt. Romans 7:5 is kind of teaching us how the law does this. En in Romeinen 7 vers 5 wordt eigenlijk onderwezen hoe de wet dat precies doet. Because it says sinful passions were aroused by the law. Want er staat dat de hartstochten van de zonde werden geprikkeld door de wet. So again, Romans 5, the words in Romans 5:20, Dus de woorden in Romeinen 5 vers 20, that the law entered that the offense might abound, dat de wet er is bijgekomen zodat de zonde zou toenemen, are repeated many times in Romans 6-8, dat wordt meerdere keren herhaald in de hoofdstukken 6 tot 8. but using different words and phrases. Maar daar worden verschillende andere woorden en zinnen bij gebruikt. Let's look at Romans chapter 7 verse 8a. We kijken naar Romeinen 7 vers 8a. Always thinking about Romans 5:20. En hou daarbij Romeinen 5 vers 20 in gedachten. Romans 5:20. Romeinen 5 vers 20. The law entered so that the offense or sin might increase. De wet is erbij gekomen zodat de zonde zou toenemen. Now read Romans 7:8a. En nu lezen we Romeinen 7 vers 8a. But sin, taking opportunity by the commandment, produced in me all manner of evil desire. Maar de zonde heeft door het gebod een aanleiding gevonden en in mij allerlei begeerten teweeggebracht. In other words, sin was increased in me. Oftewel, de zonde in mij nam toe. And it was through the commandment. En dat kwam door de geboden. Do you see how Romans 5:20-21 is being repeated again? Zien jullie hoe hier Romeinen 5 vers 20 wordt herhaald? This is why I say Romans 5:20-21 should have been the beginning of chapter 6. Dus dat bedoel ik, dat hoofdstuk 5 vers 20 en 21 het begin zou moeten zijn van hoofdstuk 6. Because Romans 6, 7 and 8 is all dealing with Romans 5:20-21. Want Romeinen 6, 7 en 8, dat gaat allemaal over de uitleg van Romeinen 5 vers 20 en 21. How the Torah causes sin to increase in people. Hoe de Torah ervoor zorgt dat de zonde toeneemt in mensen. Why the Torah causes sin to increase in people. Waarom de Torah ervoor zorgt dat zonde toeneemt in mensen. And the solution to keeping that from happening in other people. En de oplossing, hoe je het kunt voorkomen dat het bij mensen gebeurt. Let's read Romans 7:9, remembering Romans 5:20-21. We lezen Romeinen 7 vers 9 met in ons achterhoofd Romeinen 5 vers 20 tot 21. The law entered to cause the offense to abound. De wet kwam erbij zodat de zonde toenam. I was alive once without the law, but when the commandment came, sin revived. Ik nu leefde voorheen zonder wet, maar toen het gebod kwam, is de zonde weer levend geworden. Is not Romans 7:9 just another way of saying the Torah caused sin to increase? Is Romeinen 7 vers 9 daarmee niet een andere manier You om follow te me? zeggen dat de wet erbij is gekomen om de zonde te doen toenemen? Does that make sense? Snappen jullie wat ik wil Put your zeggen? hand up if that makes sense. Graag je hand omhoog als je het begrijpt. All right. Romans chapter 7 verse 10. Romeinen 7 vers 10. And the commandment which was to bring life, I found to bring death. En het gebod dat tot leven had moeten leiden, bleek voor mij de dood te betekenen. It brought death through the sin. Want het bracht dood door de zonde. How about Romans 7:11? En Romeinen 7 vers 11. For sin, taking occasion by the commandment, deceived me. Want de zonde heeft door het gebod een aanleiding gevonden en mij misleid. Romans 7:11 is just another way of saying Romans 5:20-21. Romeinen 7 vers 11 is dus weer een andere manier voor de woorden van Romeinen 5 vers 20. How about Romans 7:13? Romeinen 7 vers 13. But sin, that it might appear sin, so that sin through the commandment might become exceedingly sinful. Maar de zonde heeft, opdat zij als zonde zichtbaar zou worden, door het goede voor mij de dood teweeggebracht, opdat door het gebod de zonde uitermate zondig zou blijken te zijn. How did sin become exceedingly sinful? Waardoor werd de zonde uitermate zondig? Through the Torah.
Door de Torah. Through the command. Door de geboden. Just like Adonai said. Precies zoals Adonai zegt. In Romans 5:20 through 21. In Romeinen 5 vers 20 en 21. Moreover, the Torah entered that the offense might abound. De Torah is erbij gekomen zodat de overtreding toenam. Or that the sin might increase. Oftewel de zonde toenam. Romans 8:3. Romeinen 8 vers 3. For the law could not do it because it was weak through the flesh. Want dat voor de wet onmogelijk was, krachteloos als zij was door het vlees. And then finally 1 Corinthians 15:56. En tot slot 1 Korinthe 15 vers 56. The sting of death is sin, De prikkel van de dood is de zonde. and the strength of sin is the Torah. En de kracht van de zonde is de Torah. So again, we need to think, why would Adonai give his Torah so that sin would increase within people? We moeten dus gaan bedenken, waarom gaf Adonai zijn Torah, zodat de zonde in mensen zou toenemen. Okay, so I've given you all of these equivalent expressions for Romans 5:20 through 21. Ik heb jullie hiermee een aantal andere manieren van zeggen gegeven voor wat er in Romeinen 5 vers 20 en 21 staat. We've seen that Romans 5:20 through 21 is repeated about 7 or 8 times in different ways in Romans 6 through 8. En we kunnen dus zien dat Romeinen 5 vers 20 tot 21 op een aantal, op ongeveer 7 keer, 5, how many times? 7 times? 6, 7, 8. I didn't count them. 6, 7 keer, een aantal keer wordt herhaald in andere woorden in die hoofdstukken 6 tot 8. So clearly Paul is dealing with one aspect of the Torah, its ability to stir up sin within the individual. Dus Paulus heeft het over één functie van de Torah, namelijk dat de Torah zorgt dat de zonde toeneemt. Do you follow me? Volgen jullie mij daarin? Okay, he's dealing with one function of the Torah. Hij heeft het over één functie van de Torah. Its ability to cause sin to increase in certain people. Dat sommige mensen een neiging tot zonde hebben. Okay, so there are 2 verses. Remember I told you there were 2 important verses in the Bible. Ik heb jullie al gezegd dat er 2 belangrijke versen hierover in de Bijbel staan. Genesis 15:6, and he believed the Lord and he counted to him for righteousness. Genesis 15 vers 6, en hij geloofde in de Heer en die rekende hem dat tot gerechtigheid. Paul quotes this verse to prove that we're saved by faith. Dit vers wordt door Paulus aangehaald als bewijs dat we door genade zijn gered. Because the Old Testament teaches the same thing as the New Want Testament. het Oude Testament onderwijst hetzelfde als het Nieuwe Testament. They're not different. Ze zijn niet anders. Salvation through faith in Messiah is not something that began in the New Testament. En redding door het geloof in de Messias, dat is niet iets nieuws in het Nieuwe Testament. Abraham believed in the promise of a son, right? Abraham geloofde in de belofte van een zoon, toch? That's the context of Genesis 15. En dat is de context van Genesis 15. Because Abraham believed that in the son that Adonai promised him, it was counted to him for righteousness. Omdat Abraham geloofde in de zoon die aan hem was beloofd, dat werd hem gerekend tot gerechtigheid. And we believe in a son. En wij geloven ook in een zoon. And through our belief in that son, we are counted as righteous. En door ons geloof in die zoon worden wij gerekend als gerechtvaardigd. The other most profound verse in the Old Testament En een ander heel belangrijk vers in het Oude Testament is Leviticus 18:5. is Leviticus 18 vers 5. You shall therefore keep my statutes and my judgments, which if a man does, he shall live by them. En mijn verordeningen en mijn bepaling moet u in acht nemen. De mens die ze houdt, zal erdoor leven. It tells you the purpose of the Torah. Daar wordt het doel van de Torah genoemd. When you obey, Als je gehoorzaam you bent, shall live. dan zul je erdoor leven. That's the purpose of Adonai's commandments, to ensure that we live a long life on the earth. Dat is het doel van de geboden, dat wij een lang leven mogen leiden op de aarde. And then here we see there are numerous verses that teach us that the Torah is for life. En hier zijn meerdere versen die genoemd worden, die ons laten zien dat de Torah is voor het leven. So I mentioned these 2 verses, Genesis 15:6 and Leviticus 18:5. Ik heb deze versen uit Genesis 15 en Leviticus 18 laten zien. Because this is the Torah's teaching on faith and the purpose for keeping the law. Omdat die laten zien wat het doel van de Torah is voor het geloof en voor het houden van de geboden.
Okay, so now we're going to continue. We gaan nu verder. Remember, we're dealing with one function of the Torah. We hebben het over één functie van de Torah. Its ability to stir up sin. Dat de zonde erdoor wordt aangewakkerd. Let's find out when this function is active in someone's life. We gaan kijken wanneer deze functie actief is in het leven van mensen. Therefore, my brethren, you also have become dead to the law through the body of Messiah, that you may be married to another, to him who was raised from the dead, that we should bear fruit to God. For when we were in the flesh. Zo, mijn broeders, bent u ook door het lichaam van de Messias gedood met betrekking tot de wet, opdat u aan een ander zou toebehoren, namelijk aan hem die uit de doden opgewekt is, opdat wij vrucht zouden dragen voor God. Want toen wij in het vlees waren. The sinful, now, so it was when we were in the flesh. Dus wanneer was het? Toen wij in het vlees waren. That's when the sinful passions which were aroused by the law were at work in our members to bear fruit to death. Toen waren de hartstochten van de zonde die geprikkeld worden door de wet in onze leden werkzaam om vrucht te dragen voor de dood. Now this phrase here, En deze zin, the sinful passions which were aroused by the law, de hartstochten van de zonde die geprikkeld worden door de wet. remember that's just a restatement of Romans 5:20 through 21. Ook dat is weer een andere manier van zeggen van Romeinen 5 vers 20 21. You follow that? Volgen jullie dat? Romans 5:20 through 21 said, moreover, the law was given that the offense might abound, or that the sin would increase. In Romeinen 5 vers 20 staat dat de wet is gegeven zodat de zonde of de overtreding zou toenemen. This right here is just saying it in a different way. Hier staat het eigenlijk in andere woorden. But when was it doing this in us? Maar wanneer werkte de Torah zo in ons? When we were in the flesh. Toen we in het vlees waren. What does that mean? En wat betekent dat? What does Paul mean when he says when we were in the flesh? Wat bedoelt Paulus als hij zegt toen we in het vlees waren? Let's look at 1 Peter 3:18. We pakken 1 Petrus 3 vers 18 erbij. For Messiah also suffered once for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh. Want ook de Messias heeft eenmaal voor de zonde geleden, hij die rechtvaardig was, voor onrechtvaardigen, opdat hij ons tot God zou brengen. Hij is wel ter dood gebracht in het vlees. So sometimes the phrase in the flesh just means in the body. Dus soms betekent de zin in het vlees gewoon lichamelijk. In a physical body. In een fysiek lichaam. Nothing more, nothing less. Niets meer en niets minder. The same thing in 1 John 4:2. En datzelfde staat in 1 Johannes 4 vers 2. The spirit that confesses that Yeshua Messiah has come in the flesh is of God. Elke geest die belijdt dat Yeshua de Messias in het vlees gekomen is uit God. It just means a physical body. Dat betekent dat hij een fysiek lichaam kreeg. However, maar sometimes the phrase in the flesh describes a lifestyle of sinfulness. Soms wordt met de zin in het vlees een zondige levensstijl bedoeld. Let's look at Ephesians 2:1-3. We kijken naar Efeze 2 vers 1 tot 3. And you he made alive who were dead in trespasses and sins, in which you once walked according to the course of this world. Verse 3. Among whom also we once conducted our lives in the lusts of our flesh, fulfilling the desires of the flesh. Ook u heeft hij met hem levend gemaakt, u die dood was door de overtredingen en de zonden, waarin u voorheen gewandeld hebt, overeenkomstig het tijdperk van deze wereld, onder wie ook wij allen voorheen verkeren in de begeerte van ons vlees, door de wil van het vlees. So clearly, the phrase in the flesh refers to a person before he is regenerated. Dus hieruit wordt duidelijk dat de zin in het vlees wijst op iemand voordat hij gered is. Romans chapter 8 verse 8. Romeinen 8 vers 8. So then those who are in the flesh cannot please God. Zij die in het vlees zijn, kunnen God niet behagen. So again, Ephesians teaches us that this phrase in the flesh is talking about man in his unregenerated state.
Dus in dit vers in Efeze gaat het over, met in het vlees wordt bedoeld mensen die nog niet herboren zijn, niet opnieuw geboren zijn. Okay, so there are those two verses there, Romans 7:5 and Ephesians 2:3, where we understand what in the flesh is talking about. Dus in deze twee versen uit Romeinen 7 vers 5 en Efeze 2 vers 3, daar kunnen we ook uitzien wat in het vlees, wat het betekent. And it's before we're in Messiah. En dat betekent voordat we volgelingen van Messias waren. In the flesh is Paul's way of saying in the unregenerated state. In het vlees is de manier waarop Paulus zegt toen we niet wedergeboren waren. Which is before salvation or before the new birth or the new creation. Dus voor onze redding of voor onze wedergeboorte, voordat we een nieuwe schepping waren. And we get that from Ephesians 2. En dat baseren we op Efeze 2. Now Paul does say that a believer can walk in the flesh. Paulus zegt dat een gelovige ook kan wandelen in het vlees. Okay, so we don't want to leave that out. Dus dat willen we ook echt wel noemen. But Ephesians 2 and 1 Peter teaches us that in the flesh is speaking of the unregenerated lifestyle. Maar in Efeze en in 1 Petrus wordt ons geleerd dat in het vlees, dat het gaat over iemand die nog niet opnieuw geboren is. Okay. Here is another verse. When does the Torah function to stir up sin? We gaan nog een andere vers lezen waarin wordt beschreven hoe de Torah, wanneer de Torah, dus de Torah de zonde aanwakkert. Paul said, I was alive once apart from the law. Paulus zegt, ik leefde voorheen zonder wet. But when the commandment came, sin revived and I died. Maar toen het gebod kwam, is de zonde weer levend geworden. So there are different interpretations of what Paul means. Er zijn verschillende uitleggingen wat Paulus hier bedoelt. I think that it meant before he came to the age of being able to make his own moral decisions. Ik denk dat hij ermee bedoelt voordat hij de leeftijd bereikte waarop hij zelf morele beslissingen kon nemen. But Ephesians 2 and the phrase in the flesh clearly teaches us that it occurs in the unregenerated state. Maar Efeze 2 en het zinnetje in het vlees, dat is duidelijk dat het dan gaat over een fase waarin je nog niet opnieuw geboren bent. In summary, we can see that Paul is describing how the Torah functions in an unsaved person. We zien dus dat Paulus beschrijft hoe de Torah functioneert in een persoon die nog niet is gered. Who still lives in bondage to sin because the old man is still quite alive and responsive to sin. Die nog steeds is gebonden door de zonde, omdat de oude mens nog springlevend is en ontvankelijk voor de zonde. It's within an unregenerated man that the Torah functions to arouse sin. Bij een niet wedergeboren persoon wakkert de Torah zonden aan. Notice that this is a limited function of the Torah. Maar dit is slechts een beperkte functie van de Torah. But also notice that it is the primary function of the Torah Paul is dealing with in Romans 5 through 8. Maar het is wel de primaire functie die Paulus behandelt in Romeinen 5 tot en met 8. But remember, Paul said that the purpose of the Torah was to give life. Want Paulus zegt ook dat het doel van de Torah was om leven te geven. And that's exactly what it does to those of us who are born again and who obey it. En dat doet de Torah ook in de levens van de mensen die opnieuw geboren zijn, die ernaar leven. So let's look at our summary of Romans 6 through 8. We kijken naar de samenvatting van Romeinen 6 tot 8 tot dusver. We've learned two things so far. We hebben tot nu twee dingen geleerd. We are dealing with one function of the Torah, its ability to stir up sin within a particular type of individual. Het gaat over één functie van de Torah, namelijk dat de Torah de zonde aanwakkert in een persoon. And secondly, the stirring up of sin effect. I call it the stirring up of sin effect. Hij heeft er een samenvatting van gemaakt, dat de zonde opborrelt, maar het is moeilijk te vertalen, dus wij hebben er een neiging tot zonde van gemaakt. The second thing we've learned is that the stirring up of sin effect occurs within the life of the unsaved. De neiging tot zonde is aanwezig in het leven van iemand die niet is gered, niet wedergeboren is. Now here is something, now think about this. Why would Adonai save us and give us his Torah so that it can cause us to be more sinful?
Waarom zou Adonai ons zijn Torah geven, zodat wij daardoor zondiger zouden worden? Think about that. Denk daar even over na. He loves us. Hij houdt van ons. He wants to say, what is Yeshua's name? Wat is de naam van Yeshua? You shall call him Yeshua, for he shall save his people from their sins. U zult hem Yeshua noemen, want hij zal zijn volk redden van de zonde. And you know how he's going to save his people from their sins? En weet je hoe hij zijn volk gaat redden van de zonde? By giving them a Torah that makes them more sinful. Door ze de Torah gegeven, waardoor ze nog zondiger worden. Right? Toch? Right? Right. Think about it. God's purpose is to save us from our sins. Het doel van God is om ons te redden van onze zonden. We see this stirring up of sin effect in the life of unbelievers every day. Die neiging tot zonde is aanwezig in de levens van ongelovigen en dat zien we elke dag. We see the rebellion of our secular world. We zien dat de seculiere wereld rebels is. Which runs headlong after sin. En die lopen gewoon achter de zonde aan. Especially if you tell them the word of God says don't do that. En zeker als er in het woord van God staat dat je iets niet moet doen. Right? Toch? It's right before our face. Dat gebeurt voor onze ogen. There's something that happens when the word of God collides with a sinful heart. Er gebeurt iets als de Torah samenkomt met het hart, met een zondig hart. And that heart rebels and says, I'm not doing what you say. Dan wordt het hart opstandig en dan zegt hij, ik ga niet doen wat er staat. As a matter of fact, I'm going to persist in my sin. Ik ga juist extra zondigen. Stirring up of sin. De neiging tot zonde. Remember Dathan and Abiram? Denk eens aan Dathan en Abiram. Right? Remember them in the rebellion in the wilderness? Kennen jullie het verhaal, hun opstand in de wildernis? Remember how Moses tried to talk to them? En Mozes probeerde met ze te praten. And it says that they went out of their tents erect. En hij zei, ze moeten meteen uit de tent komen. And I'm not going over there. Ik ga daar niet naartoe, zeiden ze. They persisted in their sin. Ze hielden vol in hun zonde. It's not that Adonai wants the unsaved to become even more sinful. Het is niet zo dat Adonai wil dat mensen die niet gered zijn nog zondiger worden. It's just a natural consequence of a sinful heart coming in contact with a holy commandment. Maar dat is gewoon de natuurlijke reactie van een zondig hart wat in contact komt met het heilige gebod. How many of you study the Torah and it makes you want to go sin more? Wie van jullie bestudeert de Torah en krijgt dan de neiging om nog meer te zondigen? When you study the Torah, doesn't it make you want to do righteousness? Als u de Torah bestudeert, wilt u dan niet juist de rechtvaardigheid nastreven? And even though we're not perfect and even though we still sin, En ook al zijn we niet perfect en we zondigen af en toe nog. when we read the Torah, it doesn't make us want to sin more. Als wij de Torah lezen, dan hebben we niet de neiging om nog meer te zondigen. But you give God's Torah to an unregenerated man out there. Maar geef de Torah maar eens aan iemand die nog niet opnieuw geboren is. Take the one living. Let's take someone living in fornication or adultery. Denk eens aan iemand die in overspel leeft. You go and try to tell him that that's wrong and against God's commandments. Probeer maar eens tegen zo iemand te zeggen dat het verkeerd is en laat hem de geboden van God zien. He's going to persist. En dan gaat hij toch volhouden in zijn zonde. Okay. I forgot where I was. Vergeten waar hij was. Oh, okay. So now, we talked about when does the Torah cause sin to increase? Dus we hebben gekeken hoe de Torah ervoor zorgt dat de zonde toeneemt. It's in the life of the unsaved when they're walking in the flesh, not the believer. Dat gebeurt in het leven van ongelovigen als ze in het vlees wandelen, niet bij gelovigen. This is very important. Let's find out why the Torah functions to stir up sin in someone. Het is belangrijk om te begrijpen waarom de Torah dat doet, de neiging tot zonde aanwakkeren in mensen. Because once we find out why it happens, we can understand what the solution should be. Want als we begrijpen waarom dat zo is, dan kunnen we ook begrijpen wat de oplossing ervoor is. Okay. So Romans 5:20 En we lezen Romeinen 5 vers 20. Is the same as all these other verses. Nou, dat is hetzelfde als wat er in die andere versen staat in andere woorden. Every verse that I give you after Romans 5:20.
Dus elk vers dat na Romeinen 5 vers 20 staat, is simply adding more color to Romans 5:20. dat maakt Romeinen 5 vers 20 nog duidelijker. So for instance, Romans 7:5 and Romans 7:8a Dus als we kijken naar Romeinen 7 vers 5 en vers 8a, are just going to expand on Romans 5:20 dan zijn dat uitbreidingen van Romeinen 5 vers 20. and show us how Romans 5:20 does its work. En dat laat zien hoe Romeinen 5 vers 20 in zijn werk gaat. For when we were in the flesh, the sinful passions were aroused by the law. Want toen we in het vlees waren, waren de hartstochten van de zonde die geprikkeld worden door de wet. So in some kind of way, sinful passions within us are aroused by the Torah. Dus op de een of andere manier worden de hartstochten van de zonde die in ons zijn geprikkeld door de Torah. Romans 7:8a. Romeinen 7 vers 8a. But sin. Oh. Bedankt. But sin, taking opportunity by the commandment. Maar de zonde die neemt de gelegenheid door het gebod. You see what happened there? Zie je wat daar gebeurt? Was it the commandment by itself? Dat is het gebod op zich iets? No, there was something in the person, right? Nee, er zit iets in de persoon, The toch? sin in the person, De right? zonde die in de persoon aanwezig is. But sin, taking opportunity by the commandment, produced in me all manner of evil desire. Maar de zonde heeft door het gebod een aanleiding gevonden en in mij allerlei begeerten teweeggebracht. There are two key ingredients to this stirring up of sin effect. Er zijn twee belangrijke ingrediënten voor die neiging tot zonde. One is sin in the individual, Eén is de zonde in de persoon and the second is the Torah. en de tweede is de Torah. And when that Torah comes into a heart that's full of sin, that's when we have the stirring up of sin effect. En als de Torah in aanraking komt met een hart dat vol is van zonde, dan ontstaat de neiging tot zonde. Romans 7:8b. Romeinen 7 vers 8b. Apart from the law, sin was dead. Zonder de wet is de zonde dood. So we see that this stirring up of sin effect has something to do with sin in the person. We zien dus dat die neiging tot zonde iets te maken heeft met de zonde die in iemand aanwezig is. I was alive once without the law, but when the commandment came, sin revived and I died. Ik leefde voorheen zonder wet, maar toen het gebod kwam, is de zonde weer levend geworden. Romans 7:11, for sin taking occasion by the commandment deceived me. Romeinen 7 vers 11, want de zonde heeft door het gebod een aanleiding gevonden en mij misleid en daardoor gedood. Sorry about that. Oké. Romans 7:13b. We're learning why the Torah stirs up sin. Stirs up. We're learning why the Torah causes sins to increase. We leren waarom dus Torah ervoor zorgt dat de zonde toeneemt. Does everyone see it's because of the sin in the individual? Zien jullie dat het vanwege de zonde is die in iemand aanwezig is? Okay? It's because of the sin. This is all just Romans 5:20. And then finally, 1 Corinthians 15. En tot slot 1 Korinthe 15. The strength of sin is the law. De prikkel van de dood is de zonde. Oh nee, de kracht van de zonde is de wet. Dat was wat hij las. So in summary, We vatten het samen. when an unregenerated sinful heart comes face to face with Adonai's Torah, a reaction occurs. Als iemand met een niet wedergeboren zondig hart oog in oog komt te staan bij de Torah van Adonai, dan vindt er een reactie plaats. And it's because of the sin in the individual's life. En dat komt door de zonde die in iemands leven aanwezig is. So let's look at our summary again. We kijken nog een keer naar ons overzicht. We're dealing with one function of the Torah. We hebben het over één functie van de Torah. Its ability to stir up sin within a certain individual. Dat de zonde in iemand wordt aangewakkerd.
The stirring up of sin effect occurs within the life of an unsaved person. Die neiging tot zonde is aanwezig in het leven van iemand die niet is gered, niet is wedergeboren. And the stirring up of sin effect occurs because of sin in the person. En die neiging tot zonde is aanwezig vanwege de zonde in die persoon. And it could be a sinful, unregenerated heart, or it could be a believer who's walking in the flesh. En dat kan komen door een zondig, niet wedergeboren hart, of bij een gelovige die in zonde leeft. But the point that I want you to understand is that it is the sin within the heart that is stirred up when the commandment comes. Maar ik wil dat jullie begrijpen dat de zonde die aanwezig is in het hart van mensen, dat ervoor zorgt dat mensen een reactie hebben op het gebod. Okay, so let's put on our thinking caps. Oké, we zetten even onze denkhoedjes op. The Torah causes sin to increase. De Torah zorgt ervoor dat de zonde toeneemt. But we know that the reason why is because of the sin in the heart. En wij weten dat het komt omdat er dan zonde in ons hart is. You follow me? Volgen jullie mij? When there's sin in the heart and the holy commandment comes, it gets stirred up. Als er zonde in het hart is en daar komt het heilige gebod bij, dan wordt het aangewakkerd. Now we know Adonai wants all people to have the Torah, right? Want we weten dat Adonai wil dat alle mensen de Torah hebben. He wants all people to repent and to walk in his ways. Hij wil dat alle mensen zich bekeren en in zijn wegen gaan wandelen. So he wants his Torah to come within the heart of all men. Hij wil dat de Torah in de harten van alle mensen komt. But until you're regenerated, you've got sin in your heart. Maar totdat je wedergeboren wordt, is er zonde in je hart. So when the Torah comes in, it interacts with the sin. En als de Torah daar dan bij komt, dan is er een reactie met de zonde. As we've seen in all these passages. En dat hebben we in al die gedeeltes gezien. What's the solution to the problem? En wat is dan de oplossing voor dat probleem? Een harttransplantatie. What do you say? Een heart transplant. Oh, heart transplant. You got it. Yes, a heart transplant. Now what I want you to do, and he's correct, a heart transplant. Hij heeft gelijk daarin. But I want you to use the word sin in your answer. Ik wil dat in het antwoord het woord zonde voorkomt. The problem is that, all right, here we go. Adonai wants the Torah to come in here so that we can live righteously. Adonai wil dat de Torah in ons hart komt, zodat we rechtvaardig gaan leven. Right? Toch? There's a problem. Er is echter een probleem. There's some sin in here. Er zit zonde in ons. So now we've learned from Romans 5, 6, 7 and 8. We hebben uit Romeinen 5, 6, 7 en 8 geleerd. If the Torah comes into a heart where there's sin, als de Torah in een hart komt waar zonde is, it's going to get stirred up. Dan raakt die geprikkeld. What's the solution to be able to get the Torah to have its intended effect? Take the sin out. Wat is er voor nodig dat de Torah het gewenste effect heeft? Alleen als de zonde wordt weggenomen uit het hart. Take the sin out. De zonde moet eruit. Right? Toch? Get rid of the sin. Raak die zonde kwijt. That's what happens when you're born again. En dat gebeurt als je opnieuw geboren wordt. And that's why the solution to the problem is that we get born again and get regenerated. He takes the sin out, and then that Torah comes into our heart, and it has its intended purpose to give us life. En dat gebeurt er dus als je wedergeboren wordt. Dan wordt die zonde uit ons hart gehaald. Dan is er ruimte voor de geboden van God en dan krijgen wij een nieuw leven. And so tonight we're going to complete the teaching. Vanavond ga ik de studie verder doen. And we're going to go through Romans 6 and 7. En dan lezen we Romeinen 6 en 7. And we're going to get right into Paul's mind. En dan gaan we kijken hoe Paulus dacht. We are going to outline. We maken weer een samenvatting. And we're going to follow his logical progression of thoughts. En we gaan kijken hoe logisch het is wat hij daar allemaal zegt.
because we need to get rid of the sin. Want we moeten van die zonde af zien te komen. And he's going to explain how to get rid of the sin. En Paulus legt uit hoe we die zonde achter ons laten kunnen. And then the effect of that. En wat het effect daarvan is. And then we'll really understand what it means to be free from the Torah. En dan begrijpen we wat het betekent om vrij te zijn van de wet. So think about that. Don't say any answers out loud. Denk er alvast over na en ik wil jullie vragen om de antwoorden nog niet hardop te zeggen. We're about to end. Want we zijn bijna aan het einde. But I want you to think about that. I want you to Maar denk daarover na. think about these thoughts. Denk over deze dingen, over die gedachten. All through Romans, remember 5:20 is like 6:1. Denk er nog even aan, Romeinen 5 vers 20. Daarin staat hetzelfde als in hoofdstuk 6 vers... Het is eigenlijk hoofdstuk 6 vers 1. So Romans 6 through 7 is all about one subject. Dus in Romeinen 6 en 7 gaat het allemaal over één enkel onderwerp. The Torah causing sin to increase in people. Dat de Torah ervoor zorgt dat mensen meer gaan zondigen. We know that the problem is that sin is in the heart. Wij weten dat het probleem is dat de zonde in het hart zit. So if we take the sin out of the heart, Dus als de zonde uit het hart wordt genomen, the Torah can give life as it's supposed to. dan kan de Torah leven geven zoals hij bedoeld is. So now, do you know what Paul meant when he said we're free from the Torah? Begrijp je dus wat Paulus zegt als hij zegt we zijn bevrijd van de wet? That once we're regenerated, we are no longer under the Torah. Wat hij bedoelt als hij zegt als we eenmaal opnieuw geboren zijn, dat we niet meer onder de Torah zijn. And I'm going to leave you with those thoughts until tonight. En ik laat jullie achter met die gedachten. Ik hoop dat jullie erover nadenken en vanavond ga ik het verder uitleggen.